Onder een stralende zon ging donderdag het Nationaal Open Matchplay Kampioenschap van start. Op de golfbaan in Gijsteren namen golfers uit heel Nederland het tegen elkaar op in de strijd om een plek in de volgende ronde. Nou, normaal gaat het om het aantal slagen wat je maakt. En degene die het minste slagen doet, die wint. En bij de matchplay is elke hole eigenlijk een gevecht met je tegenstander. En daar zit dus veel meer psychologie op te bekijken. Je kunt de tegenstander onder druk zetten. En dat maakt dat de spanning vaak voelbaar is bij zo'n wedstrijd. En hoe is dat 38 jaar geleden ontstaan? Dat was een initiatief van de toenmalige pro bij ons, Bertus van Mook. En Rinus Groenewegen, een vriend van hem die in Brabant les gaf. En die zeiden dat is een gemis dat er geen matchplay kampioenschap is. En dat gaan wij dus organiseren. Gewoon een eigen initiatief van 2 hele goede golfers. Bertus van Mook was in die tijd, en we praten natuurlijk wel een jaar of 40, 50 geleden, een van de beste golfers van Nederland. Een soort Joost Luiten eigenlijk. Ja, en wat betekent dat voor de club hier? Nou, de club is er erg trots op dat wij een visitekaartje kunnen zijn van het beste Nederlandse golf wat we hebben. Na de KLM Open is dit het meest prestigieuze toernooi. En we hebben net de afslag gezien van een van onze leden die in de tweede ronde nog meedoet, Noah Jansen. En dat is een prestatie van formaat. Want, wat ik al zei, je speelt tegen jongens met een enorme lage handicap. Ja. En hoe vaak komt dat voor, dat iemand zo doorstroomt? Dit is de eerste keer dat het ons gelukt is om een lid zo ver te laten komen. Ralf Kessels uit Oostrum deed ook mee aan het toernooi. Hoe ging het? Het ging op zich goed. Ik had een zware tegenstander, maar dat wist ik natuurlijk na de kwalificatie. Jonge gast, de helft van mijn leeftijd ongeveer. Niks verloren, in ieder geval mijn best gedaan. En ik heb niks om over te schamen, dus ging goed. Wat maakt de matchplay nou anders dan een normale golfronde? Met matchplay kun je nog eens een keertje een holtje verliezen of een holtje helemaal verkloten. En dan ga je de volgende hole gewoon weer verder. Iedere hole begint weer opnieuw. Dus het is anders dan strokeplay. Strokeplay gaat alles achter elkaar door, mag je geen fouten maken. Hier kun je af en toe een keer een foutje maken en dan kun je op de volgende hole gewoon herstellen. Heb je al vaker meegedaan? Vorig jaar voor het eerst. Ik werd vorig jaar voor het eerst uitgenodigd door de club om mee te doen. Vorig jaar ook de kwalificatie overleefd. Ook in de eerste ronde eruit. Zoals ik al zeg, het zijn allemaal sterke jongens die allemaal nog pro willen worden. Ja, dat zit er bij mij niet meer in op mijn leeftijd. Maar het was gewoon leuk om mee te doen. En dat is het belangrijkste sowieso. Je mag je club vertegenwoordigen, wat ook belangrijk is natuurlijk. En leuk dat er een aantal spelers van onze club ook gewoon doorgegaan zijn. Zowel bij de heren als bij de dames. En meedoen is belangrijk. En ieder jaar weer proberen een beetje verder te komen. Rond deze tijd doen de greenkeepers zoveel werk om de baan er gewoon helemaal top bij te laten liggen. En dan is het gewoon een feest om te spelen hier. Ja. En wat maakt dat nou zoveel beter als de baan er mooi bij ligt? Wat helpt dat precies? De baan wordt moeilijker. Langs de baan de rough wordt hoger. Je moet meer preciezer zijn met je ballen. Je moet fairways raken, je moet greens raken. Dat is het belangrijkste. En het ligt er, de greens lopen fantastisch, de fairways liggen er fantastisch bij. En dat maakt het gewoon speciaal om hier dan een rondje te spelen. En heeft de hitte daar dan nog iets mee te maken? Het viel vanochtend nog wel mee. 8:30 starttijd, was nog wel een redelijk temperatuurtje. Maar geen last van gehad in ieder geval. Dus, Ik heb net met flesjes koud water rondgereden. Ja, want het is, en ze krijgen straks een natte handdoek in de nek. Want het is natuurlijk altijd wat warmer in het zuiden dan het land. Het is altijd mooier weer. En vandaag is het wel heel erg mooi weer. Zaterdag wordt duidelijk wie het kampioenschap gewonnen heeft. Dan spelen ze de finale.